Dit is hem dan, de onderwaterdrone. Het is van zijn vier bekend de eerste in zijn soort. Onder het wateroppervlak is het apparaat multifunctioneel inzetbaar. So basically it's an unmanned aquatic vehicle. It goes underwater and it's equipped with multiple water quality sensors, which allows us to measure water quality. Yeah, it moves with propellers in the back, so it has two propellers to move forwards, and also for the steering, and also one propeller for vertical motion. Lights, cameras. We all combine this in this mobile system and we use it for our applications. Nou ja, wat we eraan hebben is dat je op een andere manier een beeld kan vormen van hoe het watersysteem functioneert. Bijvoorbeeld van de potmargenzone hier of het water wat we straks gaan meten rondom het nieuwe gebouw van Betses. Maar ook van beken en kanalen. En je kan ten opzichte van de standaard manier van meten sneller en dynamischer een beeld vormen. De drone maakt het onderzoek naar de waterkwaliteit een stuk makkelijker. Waterschip Friesland zocht een soort mogelijkheden. Zo kan bijgelijks de blauwalg grapper voen worden. Nee, klopt. Dat zou een van de mogelijkheden kunnen zijn. Hè. Van blauwalg, ja, we weten wel, die ontstaat gewoon als er veel meststoffen in het water zijn en als het warm is. Maar toch laat je op een aantal plekken hier echt weer verrassen door die blauwalg. Hè. Negatief verrassen. Maar er is meer mogelijk. Bijgelijks handhaven je. Als we vermoeden dat ergens een lozing plaats heeft gevonden, dat we met zo'n onderwaterdrone met sensoren gewoon kunnen kijken van wat meten we nou precies in het water. En op die manier kunnen handhaven, maar ook op een gegeven moment de zaak weer kunnen opruimen. Wordt de drone nou wel nog maar wetenschappelijk broekt, in de toekomst zal dat gauw veranderen. We werken heel nauw samen met de Hogeschool Rotterdam en de RDM Campus. En met elkaar zijn we nieuwe ontwikkelingen zoals nieuwe sensoren, maar ook nieuwe laten we zeggen, vormen, de aerodynamie van zo'n drone aan het ontwikkelen. En dus ja, ik denk wel dat de toekomst nog meerdere modellen en mogelijkheden gaat opleveren.